Op de eerste verdieping van de wenning onder Trimbeets trof de politie het laboratorium aan. Wat je daarbij voor kan stellen is allerlei producten, maar ook materialen en allerlei apparaten om drugs te vervaardigen, te produceren. Poeders, vloeistoffen, allemaal dat soort materialen en hoeveelheden om drugs te maken. Mogelijk gaat het om de harddrugs, spiert en ecstasy. Dat werd uitzocht door een speciaal team dat al het materiaal in beslag genomen had. De politie hield de bewenner al langer op de korrel, maar kon hem op nota net op strafbare feiten betrapen. Onjuster. Wij kregen vanmiddag een melding dat omwonenden die dachten van mogelijk is er wat aan de hand in de woning. We horen steeds een hond aanblaffen en ook al een tijdje niemand gezien. Dus ze dachten van misschien is er iemand onwel geworden. We schakelen de politie en de hulpdiensten in en zo zijn wij naar binnen gegaan. De hoen, die de politie op het spoor van het drugslaboratorium bracht had, zit nu bij familie van de vertochte. Vaak worden zulke laboratoria aangetroffen in pleetsen en loodsen en net in Wenwieken liek als juster op een gediek. De politie en brandwacht rukten daarom massaal uit vanwege mogelijk gevaar voor omwonenden. We weten niet precies wat voor middelen het zijn, wat voor vloeistof, wat voor poeders. Als je daarmee in aanraking komt, dat kan besmetting geven, dat kan andere klachten geven. En dat risico willen we niet nemen en daarom zijn we zo opgeschaald. Voor omwonenden komt de ontdekking net als een verrassing. Nachts wierd er bij de wenning vaak een soort drokte en leven. Het is al jaren dat er af en aan al je meesting heen gaan. Maar wist niet meer dat er een laboratorium wie? Nou, we gingen altijd toch wietplanten of zo, maar dit hebben we net toch, maar dat het zo groot zou wie, maar ach. Maar je wijn ernaast. Ja, inderdaad. Ja, dat ga je net echt in de gaten dan weer zelfs.